Woensdag zien weer voorbij en de chevraaien beginnen te komen. Laat en zaad staat voor de deur. Vrijdag, heerlijk alweer op zijn ouderwetse bestrees. Maar de week voor carnaval eerst dus generale repetitie. Dan prikken dan. Vrijdag en smorgens vroeg tot s'nachts. We starten s'morgens met de koffiemachine op te zetten. Een pan op de cuisinier, paar lampen spek, eier en dan een spek met ei bakken. Daarbij wordt je nuttig Duits zoer ongewoon. Niks te treuren, fachet, man op tafel en het brood, dat wil je wel in die pan dat vet naar binnen te krijgen. We hebben een goede ondergrond te hebben. Als die pan erin zit en een lekker pas koffie, druk op de bankje. En dan beginnen we met de grenage. Dat zwaar, je voelt. Mogen, trui en een benaderde bieten. Met een bootjas en een broodje. Tegen 12:11 staan we daar paraat. Om te vertrekken op de tribunal. Daar wordt verzameld in 11 uur 's morgens. De tribunal aangekomen tegen 11 uur. Zien we ons weer van een gans jaar meegezeten. En shut in. U gaat een nieuwe vraag die binnen Christian. Shut in. En dan blijf je op de gang vloer of kwamen. Maar de meesten zeggen dat de eigen van lekker. Je mag niet die naast op de op. Eerst wordt het opgetrokken in de tribunal. De overstraat verzamelen. En begint avond samen te trekken door de stad. Het meeste lastig is wel eens die toon. Zondags door een vaste toer, dat wil zeggen verzamelen in de tribunal. Op straat opstellen en dan richting de buitje op de Pieterstraat. De oren zal dat niet zo beter. Bij de oorveer, dan zit er een nieuwe zaal bij de Carco in de Stoomstraat. En dan klikt ze even op het plein naar de Frietenhal. Op de linkerkant van de grond nou glaszegs en een bureau en een grondje. En dan moet de oude leuk voor de vertrine schuiven en die gaan de vertrine botsen tot het een beetje appetieter is. En dan aan de rechterkant klaar is een beetje klaar en hoeven niet te lachen. Wat dan ik daar met mijn wegsel en mayonaise en een product van een voor ballons voor. Daar zitten die chique madammen, die handjes meestal, dat moet je te kiezen. En als je niet van een nieuw hebt, dan kregen ze chevraaien, dat ze in de andere zien, maar dat is de hoofdzaak. De meeste leugen, je weet dat nog niet, maar de blijven naar deze aan, hangt het hier in de medaillons. Die medaillons zie je graveerd met de naam van de sleutel, de jongens, en iedere kamer die weerkomen, komt ze toch met de smet. Tegen 6, 7 uur 's avonds valt dat zo in de trein. Dan loop ik niet al naar doen. Die geef ik een pak en half uur met mensen weer hebben. Dan is uitzaging op de stad tot 5 uur 's nachts. Dat moet ik wel. Avondverraad is een hermening. Echt ouderwetse bestreeks. De oude beetje die inkomen, smeren en 11 uur. Die staat dus nog niet gestolen. Maar weer zien we op de gang. Dit filmpje is een oordeel aan alle leden van avondwangen. En alles goed. Dit jaar is het helemaal speciaal om 40 stoel, 4 keer 11 jaar, 44 jaar. Ik zei alle vaak dit 20 jaar hebben. Ik hoop dat vanaf nu wel ergens
Wat allemaal te veel. Ja. Wanneer toen je nog hebt, min foto drukken. Ik heb niet veel slechte foto's goed gehad, dus ik ben allemaal gelukkig. Wat heb ik gedaan?